Welkom op mijn videokanaal Roger's Journey Channel. In de afgelopen 4 weken hebben jullie kunnen genieten van plekken ontdekken met Roger in Park Merwestijn. In die 4 weken hebben we het gehad over de geschiedenis van het park en hebben we specifieke plekken bezocht die ons een verhaal konden vertellen. Verhalen uit de geschiedenis en verhalen uit het heden. Het is allemaal voorbij gekomen. In deze laatste aflevering van Plekken ontdekken met Roger in Park Merwestijn wil ik een terugblik gaan doen in de vorm van een soort vlog. Nou, ik sta hier in het bos van Staring, een van de laatste onderwerpen die de revue gepasseerd hebben. We maken er even een klein wandelingetje door. Het bos van Staring, wat ik in de aflevering besproken heb, was dat deze tuin eigenlijk nog niet bij het park hoorde. En het park en het bos van Staring, dat wordt gescheiden door een slootje. Nou, het is dus eigenlijk een soort van bos waar je doorheen loopt, met verschillende soorten bomen en planten. Nou, door die verscheidenheid is het bos ook erg in trek bij verschillende soorten vogels en ook vleermuizen huizen hier. Vanuit het bos van Staring lopen we zo even richting de villa en van daaruit lopen we door naar het gedenkteken die we ook in een van de afleveringen hebben kunnen zien. Nou, dit gedenkteken zagen we dus ook voorbij komen. En dit gedenkteken is van burgemeester Wichers. En deze burgemeester overleed tijdens zijn functie. Nou, vlakbij het gedenkteken zijn we hier uitgekomen bij de vaste plantentuin. Ook deze hebben we uitvoerig gesproken in een van de afleveringen. Ook hier staan een aantal bankjes waar je even lekker kunt genieten van de rust van het groen. En daar kom ik ook uit wat dit park zo kenmerkt. En dat zijn de grote grasvelden met de vele soorten bomen en planten. En over planten gesproken, de volste en de mooiste bloemenpracht die komt meer tot zijn recht in de lente en in de zomer. Nou, we zitten helaas in de herfstperiode, dus daar zullen we nog een tijd op moeten wachten. Nou, jullie zagen het zojuist al een nummertje in het gras op het pad, of bij het pad. Er staan hier ontzettend veel verschillende soorten bomen en sommige hiervan zijn zelfs meer dan 100 jaar oud. Nu ben ik geen bomenkenner en dat zullen vele van onze kijkers misschien ook niet zijn. Hier in Park Merwestijn hebben ze een hele leuke boomwijzer gemaakt. En elk nummer verwijst weer naar een boom die je op die boomwijzer kunt vinden. Nou, iets wat je ook heel veel in het park ziet zijn verschillende kunstobjecten. Nou, ik sta hier bij een kunstwerk van Jan Asjes van Dijk. Zulke dingen vind je dus ook heel veel in het park. Nou, Park Merwestijn is een van de mooiste stadsparken die we hier in Dordrecht hebben, vind ik persoonlijk. We begeven ons hier bij de tuin van Lips en net zoals het bos van Staring is dit een gescheiden stuk en later aan het park toegevoegd.
Ook hier begeef je je op een soort van bospad wat gescheiden is van het park. Ook hier waan je in een ander gedeelte van het park, ook weer een soort van bos. En ook hier stond een prachtige villa ooit die helaas verloren is gegaan tijdens het bombardement in de Tweede Wereldoorlog. Nou, en ook dit pad is weer gescheiden van het park met een slootje. En ook dit is weer een perfect gebied voor verschillende soorten vogels die hier broeden. Nou, we zijn hier bij het hertenkamp. Ook hier hebben we het gehad in de afleveringen. Het hertenkamp is echt iets wat bij Park Merwestijn hoort. Het is er ook sinds dag 1. Als voormalig dierenverzorger kijk ik altijd vol bewondering naar deze mooie dieren. Ik kan hier 100 keer op een dag langslopen en ik kan hier 100 keer stil blijven staan. Ik liep er zojuist al doorheen, de heidetuin. En die kun je vinden naast het mooie hertenkamp. Nou, ook hier vind je een verscheidenheid aan planten, bloemen, verschillende soorten bomen. Een mooi stukje om ook doorheen te wandelen. En vlak daarachter ligt het werfje waar ik het ook over heb gehad. En dat was vooral in het gedeelte over de groenvoorziening. Nou, in het begin van de aflevering stonden we ook stil bij een van de heuvels en dat is Zichtheuvel Zorgwijk. Nou, deze heuvel die ligt een halve meter hoger dan de rest van de omgeving. En daarop staat ook een prachtige boom en daaromheen wat bankjes waar je even lekker op kunt zitten en genieten van al het moois in het park. Nou, in de tweede aflevering belanden we op een van de eerste plekken die ons een verhaal konden vertellen over het park zelf, een specifieke plek. En dat was hier bij het plantsoenetje 1885. Daar hebben we ook met de drone overheen gevlogen en van een bepaalde hoogte kon je mooi zien hoe dit plantsoentje in elkaar zat. Daarom in het plantsoentje zie je vele verschillende soorten planten, bloemen in een ring. En daarboven zie je dus een bord met 1885. De bronzen bloemenfontein. Ook deze plek, bijzondere plek, is helaas verloren tijdens het bombardement. Toen ik in die aflevering hier was trouwens, toen stond de begroeiing die stond tot hier. En je kon nauwelijks deze fontein kon je nog zien. Nou, hier zijn we bij het Witte Anjerperkje. Daar had ik het in de tweede aflevering ook over. Alleen ik had het niet zo duidelijk in beeld gebracht. Het was wel te zien via de dronebeelden. Alsnog laat ik het Witte Anjerperkje even goed zien. Nou, een van de mooiste dingen die in aflevering 2 een hele diepe indruk maakt, is dit bevrijdingsmonument
de levensboom. Nou, deze zuil die is gemaakt van Franse witte hardsteen. Het vertelt ons een hele verhaal van de ellende van de oorlog en de hunkering naar vrede. Nou, op die zuil zie je dus verschillende soorten vormen. Eén keer in de 5 jaar vindt hier een herdenking plaats door de gemeente Dordrecht. Nou, jullie konden er net al een stukje van zien en vlak naast de levensboom bevind je hier bij de Eenden- en Zwanenvijver. Nou, ook daar hebben we een heel verhaal over verteld. Ook hier staan diverse bankjes waar je dus lekker kunt zitten en genieten van het leven op het water en het eilandje daarachter me. Dit blijven ook bijzondere dieren. Ik noem hem maar gijsgans. Ik weet niet hoe hij echt heet, maar ook hier kun je dus ontzettend genieten van al het moois in het park. In deze afsluitende video wil ik het er eigenlijk bij gaan laten. Dit was dan echt de laatste aflevering van Plekken Ontdekken met Roger in Park Merwestijn. Na een korte stop gaan we door met seizoen 2. Dan gaan we naar een hele andere plek in Dordrecht toe. In een iets andere setting, maar ik verheug me nu al op dat seizoen. Ik hoop dat jullie van deze aflevering ook weer hebben kunnen genieten. En dat jullie ook iets gehad hebben aan de verhalen die we hebben kunnen vertellen hier uit het prachtige park van Dordrecht. En ik kan het park zeker van harte aanbevelen. Mocht je nog niet geabonneerd zijn op mijn kanaal, dan doe je mij heel veel plezier door je alsnog te abonneren. When I first met you, I guess I was scared.